Het is dan zover. Russian Roulette mag voor eigen publiek gaan strijden voor de eerste plek hier in Cadzand. Maar worden ze ook eerste? We gaan het zien. Ik zeg oeh! Ik zeg ah! Ik zeg oeh! Oerend kwamen ze door aangeschud. Oerend want ze hadden van de motorkras geschud. Langzaam rijden, dat deden ze nooit. Daar vonden ze toch een diep verknoot. Met de optie nog continus op de beerzaam. Naar de motorcross op het Engelse zand. De honden in de vrouw nu stoppen aan de kant. Met de optie nog continus op de beerzaam. Schudden ze naar de kras naar huis. Dan waren ze eerder thuis. Isaac, we waren bij jou in Breskes in de voorbereiding op dit evenement. Nu is het zover. Zijn jullie er klaar voor? Ja, we zijn er helemaal klaar voor. Als het weer vandaag wil meewerken, dan moet het lukken. Hoe is de voorbereiding verder gegaan? Ja, prima. We hebben een drukke week achter de rug. We hebben natuurlijk de VIP-stand opgebouwd voor sponsors en bekenden. Ja, want dat is wel heel speciaal. Ja, goed. Op je eigen thuiswedstrijd wil je toch iets speciaals doen. Zeker voor de sponsors van de machines. Dat doen we samen met het Green Spirit team. En dat hebben we vorig jaar ook gedaan en dat is heel goed bevallen. Dus ja, dat is voor herhaling vatbaar. Ja, het is nu nog in de middag en jullie moeten pas vanavond. Wat doe je nou op zo'n middag? Ja goed, dan komen natuurlijk een hele hoop sponsors en bekenden. Dus er is natuurlijk altijd, en iedereen heeft vragen, iedereen wil weten hoe de machine in elkaar zit. Dus ja, daar ben je eigenlijk gewoon de hele middag druk mee. Jullie staan niet alleen, jullie hebben ook nog een concurrent naast jullie staan? Ja, dat klopt. Dat is het Green Spirit team uit Biervliet en we hebben hier gezamenlijk deze VIP-stand gebouwd. En ja, dat is gewoon een goede formule. Nu naar de wedstrijd kijkende, hoe gaat die er ongeveer uitzien, denk je? Ja goed, de baan is aan de natte kant voor ons. Ik hoop dat hij nog een beetje verbetert, een beetje opdroogt nog. Als er grip in zit, dan zal het voor ons wel lukken. Is het moeilijk om grip te vinden, dan wordt het voor ons ook heel moeilijk. Die eerste plek, gaat hij erin zitten vandaag? Ik betwijfel het. Het is te hopen, maar ja, het is te zien hoe de baan zich ontwikkelt naar de avond toe. Ik hoop dat hij nog beter wordt en dan moet het wel mogelijk zijn. We willen je heel veel succes wensen en we hopen je natuurlijk nog te spreken na de wedstrijd. En dan hopen we dat je eerste bent geworden. Met je team natuurlijk. Ik hoop het ook. Ik zie je straks. Langzaam rijden, dat deden ze nooit. Daar vonden ze toch maar diep verknoot. Met de optie nog in tieners op de beerzaam. Kijk, dit is met Naar de motorcross op het Engelse zand. De honden in de vrouw gestoven aan de kant. Met de optie nog in tieners op de beerzaam. Ze gingen doen. Het hart. Ze gingen doen. Het hart. Het hart. Schudden ze naar de kras naar huis. Het hart. Dan waren ze eerder thuis. Ze hadden allerbest een gein gehad. Ze waren allebei een heel klein beetje hun zaad. Met de zon tieners op de beerzaam. Aan het
Maar zoals altijd kwam dat gejakker een eind. Deuren zat de keel die de snelheid van een motor niet kent. Bettes reed erop en Tieners kwam er vlak achteraan. Iedereen die zei van die hoor die nooit meer wat van. Nou, daar staan we dan. En ik denk dat ik het met één woord kan omschrijven: balen. Ja, dat klopt. Ja. Het is, we hadden natuurlijk al gezien dat de baan eigenlijk te nat is. En ja, we hebben natuurlijk wel eens meer meegemaakt. En het vermoeden is dan van, dan kunnen we het vermogen gewoon niet kwijt. En ja, wat we eigenlijk al vermoeden, dat gebeurt ook. Je kunt dan komt het vermogen van de turbines komt er eigenlijk te bruut op. Je kunt dat niet doseren, zeg maar zeggen. Dus dan heb je een groeiend wiel aan één kant en dan is het gewoon einde verhaal. Ja, want ik zag je op een gegeven moment voor jullie naar rechts, voor mij zicht links gaan. En toen ging het eigenlijk al de verkeerde kant uit volgens mij. Ja, eigenlijk meteen aan de start al. Meteen aan de start moeten eigenlijk de voorwielen loskomen. En als hij dat niet doet en hij blijft met zijn voorwieltjes aan de grond, dan kun je eigenlijk het vermogen van de motoren niet kwijt. En, maar ja, je moet uiteindelijk wel gas gaan geven, anders kom je er helemaal niet. En maar ja, goed, we kunnen de pk's gewoon niet kwijt op deze baan. Hoeveelste zijn jullie nu geworden? We zijn nu 5e geworden. In principe hadden we nog een schrapresultaat staan van een tweede plek. Dus we schrappen nu deze wedstrijd en die tweede plek komt ervoor in de plaats. Dus qua klassement maakt het voor ons op dit moment niet zo heel veel uit. Oftewel, jullie blijven gewoon nummer 1. We blijven gewoon nummer 1, ja, dat klopt. Hoe was het nou om te rijden voor je eigen publiek? Nou ja, goed, dat is natuurlijk hartstikke mooi, heel veel bekend. Alleen is het dan gewoon jammer dat je natuurlijk een slechte prestatie neerzet. Volgende week dus opnieuw. Volgende week naar Lochem en ik hoop dat er daar een betere baan ligt. En we hopen je natuurlijk terug te zien op het EK. Dat hoop ik zelf ook. Veel herrie, veel bier. Dat was het recept hier in Katzand. Helaas zat het er niet in voor Isaac Lutijn, dus hopelijk de volgende keer beter. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.